Ja, wordt dit dus hele krashoekje? Ja. Oké. Nou, maar wees de doos maar even niet. Maar ik ga hem ook al stikken voor Dikkie. Maar ik nog wat naaien. Maar wie wat te roeg. Nee, Beppe. Ja, Beppe, dat vind ik een goed idee. Beppe kan wel naaien. Dikke Bob komt los, het was eerst af. Oh shit, poezel, ik even die verhaal luisteren. Goedemorgen, naar je dag en naar je vlag. Ildo en ik gaan dus eigen crash beginnen, hè? Dus poppenopvang. Maar we zijn weer maar nog even wat spul hebben van daarvoor, hè? Dus we zijn bij de kringloop, we zijn bij het poppenspulsje en we nog wat leuke crashspultjes vinden kunnen. Ja. En dan geven we ons eigen popopvang beginnen. Ja. Ja. Werken wie daar dan? Doe en ik? Ja, en hier baby got to sleepen. Oh, shit. Maar bedje hast u wel wat tekkentjes dan, hè? Misschien met wat tekkentjes, misschien nog. Nee, dat is een bed en daar zit dan zo'n overal tekentje. Ja. En dan Een sleepzak. ja. Ja, dan is een sleepzakje van Beppe even te liggen, hè? En toen bedachten we van dat is wel heel leuk. Dus wie zullen eens even zien wat er bij de kringloop is? Ja. Op zoek naar poppenspultjes. Kom maar. Die kant op. Yes! Nou, boven is het watergoed, hè? Wie is naar boven? Toen ik 12 was, toen helpte men niet even, want maar nu kijk ik nog wel zelf. Nou, is het wel zelf, maar moet hij net meer beter houden, bedoel Nee, je? want ik ben nu al draaien. Dat is ik. En doe best haast. Fjouwen. Fjouwer, man. Jongen. Andere kant op, ja. Daar. Wauw. Is je een potje, een poppie, een pakje en wat weer dat slapje. Ja. Wat hebben we nog meer, meid? Hier. Hier heb ik nog spul. Heb ik nog een mooi vallenboekje hier dan, voor de poppies. Mami, ik Stuk ga echt nog wat. Wat hast u voor, meid? Als een poppietje is. Oh, een feesthoed. Als een poppietje is. Ja, nou dat vind ik wel een goed idee. Dan is het echt nog feest. Ja. Ja. Hier hebben we nog alle hier boekjes. Even wat hebben we hier al even leuks. Oh, leuk boekje. Die hebben we wel in grut. We gaan wel jullie dan wat voor wel wat een kaartje gaan. Een jitje, waar is jitje? Wat voor kaartje hast u het zacht liggen misschien? Oh, voor de baby. Nou, eentje, oké? Er is aan een babytje geboren. Ja. Oh, dat is een goed idee, vind ik. Al je baby nice. Dus je stuk nog leuke boekjes of net? Je bent al je boekjes. Deze. Voor de baby's, voor de poppies denk ik. Ja. Nou best. Zullen we het zo doen? Gaan we naar de kassa? Ja. Op naar de kassa. Hoi. Nou, bij de kringloop hebben we wat denkjes voor, maar wie net heel veel poppenspultjes, hè? Nee. Dus we zijn nog één bij de winkel zien dat er nog wat is. Want ja, dan komen we nog maar niks thuis. Dus nog even zien of we daar nog wat poppenspul vinden kunnen voor onze cres. Nou, dit is wat liet, hè? Je kan mooi achterrennen. Even mij loeken. Mooi winkelkaartje voor die. We hebben net poppenspul. Het poppenspel is achter. Ik denk die kant op. Die kant op. Even hier is al het poppenspul. Sleepset van Beppe Klaasje. Is toch wel lief man. Dan gaan we naar de auto en gaan we naar huis. Ik heb eens crashkleermaatje heen. Ja jongens, jemig. We zijn nou heel goed slagen hè. We gaan gauw naar huis. En dan maar we even wat dingetjes nog in elkaar zetten. Ik heb een helemaal mooi crashmaatje. We moeten 2 dingetjes inzetten. En dan kunnen de poppen maar komen. Tafelstoel en de bedje. Tafelstoel en een bedje hebben we gevonden. En dan kunnen we dat al mooi kleerzetten en dan kunnen de poppies maar komen. Ja toch? Ja, silly. Ja, dan wordt dit dus crash, dit hele hoekje. Is die? Ja, wordt dit dus hele crashhoekje? Ja. Oké. Nou, maar wees de doos maar even niet. Man. Zie je? De poortjes er nog aan. Wat is het? Oh, dit is de slime, hè? Plakt het ook heel bot? Oh, valt daar. Dit is wel leuk spul. Men had het bedje hartstikke willen komen, dus de poortjes er even aan. Nou, ik ga hem inkomen, maar ik ga hem ook al stikken voor Dikkie. Maar ik nog wat naaien. Men wie wat te roeg. Nee, Beppe. Ja, Beppe, dat vind ik een goed idee. Beppe kan wel naaien. Het is wel reuze kwaliteit, jongens, hè? Ik die amper wat. Even dikke. Nou ja, maar had ik hier een veiligheidsspel hier, denk ik. Doe me maar eerst met een dik tape op, want dan scoort het misschien verder uit, hè? Van de rest is het wel heel schattig, hè? Ja, is net hoor. Men maakt er alleen maar de naaimachine omheen. Maar wie broek om je hoed, hè? Nee, Beppe maakt Ja, Beppe.
En maar wat is er nog even aan, hè? Dat heb ik nog even in elkaar. Dit gaat beter, die heb ik nog wel heel. Goedkoop is net altijd goed, hè? Goedkoop is duurkoop. Maar helaas. Ik zal eens even een tapeje nog opdoen, dat het net verder scoort. En dan maken we aan de crash weer even een kleermaatje nou. Alles even uitpakken, alles even kleer zetten. En dan kunnen... Ja, we hebben het bedje vernield, hè? Helaas pindapoepje kaas. Dan mag je me jou wel helpen, hè? Want doe je er nog wel heel mooi... Ja, maar help je me aan, hè? Of ben je nog alleen nog in de crash? Ga ik nou de crash alleen nog? Oh, dat helpt je me aan. Du bent nou nog vrij. Oh, oké. Nou, dan zal ik verder. Nou, we zijn bij de poppencrash. Ik ga alles mooi uitstellen, mevrouw. Wat maar we eerst aan? Ik denk dat ik nog wat poppies kleren aan heb moeten, denk ik, of net? Ja. Ian is kleer. Ian pop is kleer, maar alleen nog zakjes aan haar. Ja. Welke zakje krijgt hij aan? Deze. En wat krijgt de orenpoppen aan? Deze krijgt trouwens en die krijgt beetjes. En welke kleren? Wat zo'n lekker romperke, die ben er echt. Maar... We kunnen assen eten. Oeh, we kunnen al lekker eten. Maar we hebben hier een tafelstoel en 2 krukjes, maar weet je. We moeten draaien slappers hier, denk ik. Oh, hadden we maar 2? Ja. Maar had denk ik nog wel hier van die van vroeger. Maar kan even zien. Nou, dit past mooi. Past er goed in. Kijk, nou, dit popkris door de haast. Een mini. Hop, hop, ho. De beurt bij de echte crash net, jongens. Ja? Zo, wist er nog? Ja. Dit is beter. Hallo. De zakjes nog. En met hier dit pakje komen of hoeft dat net? We zien wat deze Ja? eerst niet, dan naar de wc. Is dit dan een beschrijf? Ja? En dan in het slipje. Dat is een heel goed idee. Nou, maar je zal vast hier in een tafelstoel zetten, denk ik. Die is wel kleertje. Ja, eerst naar het slapkom. Ja? En de oren krijgt geen slapkom, want we gaan even. Dan heb je nog even zin in de kast achter, hè? Van die ga ik nou in, denk ik. Nou, daar is de zin. Een prachtig mooi pakje. Maar die is wel wat te liet. Dat is gewoon een hele lietse pop. Met zakken nou nog aan denk. En naast een boekje voorlezen. Zullen we eerst eten met de popjes? Want dat zongen we wel, toch? Daar de slapjes al om. Ja. Ja? Gaan we eerst eten. Ik zal naar de slapjes zitten. Ik doe de orenpopjes wel vast een plakje. Ja. Het is goed, zo toch. Doe maar eens hier zitten. Heb je slapjes weer, Lili? Maar we moeten ietsje vaker poetsen met de doekjes. Oh, zeg ik het ook wel, ja. Achter de korn, ik heb weer beide op een krukje zitten. Wat krijgen we voor dit nieuwe? Macaroni? Macaroni. Vind je dat ook lekker, schat? Ja. Doe eens hier, hè? Waar is Joetje? Hoe oud is die worden dan, Ian? Van harte gefeliciteerd met die eerste verjaardag. Dat is maar een hele grote baby worden, meester. Toch? Nou, dan ging dit zo wel. Krijg nou een cadeautje van mij. Ah, wat mooi, dankjewel. Wauw, Kaatje, wow. Oh jee. Hippe de piep, hoera. Baby is in je eer. Tada. Ik doe echt een beetje van deze hand. Ja. Zie wat ik het Ja, wat alle heer wat eten. Hoe heet deze baby's eigenlijk al? De dikke bof komt, doe als het als eerste af. Doe ze. Oh, dikke Fred komt. Hoe heet deze pop eigenlijk? En dit is Luli. Loli. En Poenie. Poenie. Oedi. Oedi. Loenie. Poedi en Oenie. Ik hoop dat ik het onthouden kan. Lekker eten, Oenie. Poenie is dat. Oh, Poenie. Oeh, dit is een barg een Dikke beetje. bof komt, doe als het als eerste. Oh, daar zat het haast op. Ik sla aan in mijn doekje, maar even een mondsje, meidje. Want oh, wat een bargen ben het, hè? Wat een bargen. Zo, even een doekje, hè? Ik is hem net. Oh, zacht. Even poetsen. Vier molles. Jakkie pakkie. Wat zien we nou dan? Sleepy. Dus een sleepzak aan en je kont en pisje. Ja. En doe Dus je pop ik een pisje. Doe jij stop deze. Die het erin, oké.
Mami, het komt naar. Het is een boomvest. Lekker sliepen. Mag ik nog even de fles, hè? Ja. En wat aan in een bedje, denk ik. We hebben bij al je bedjes, hè? Ja, gaan we drinken. Alke. Zullen we dit eerst op bed brengen? Doe. Wie haal je bedje? Hè? Daar is een bedje, daar is een stapelbed. Hier sliepen gaan. Op een groen? En die bedden dan? Oh ja. Ik dacht al. Ja, daar waren de lidsen op hier hoor. Ik kan eigenlijk nog op het trapje, hè? Ja, tekkensjoer. Maar dan wordt hij wel ergens even veilig. Tekkensjoer. Even lekker sliepen, poppies. Mag hier, Ja, poppie? die moet nog even een stukje in de kont en een pisje. Dan moet hij maar in het orenbedje. Precies. Het net dat ze die past. Dat denk ik wel. Ik denk dat het wel past. Maar ze is nou een beetje litser, Het is wel hè? heel iets popke, hè? Ja. Zo, doe nou sliepen. Met een tekkentje. Beetje omheen. Zo, Lekker sliepen. lekker sliepen, pop. Nou, maar weer eens bij een oproemje, denk ik. Ja. Wat een troep worden net. Oh, ik zal zachtjes, hoor. Lekker weer. Wekker worden, poppies. Tiert voor een boekje. Ga naar de kroepel vinden en het is te draaien. Kun je het goed vertellen, Cees? Maar wat een mooi verhaaltje maakst u ervan. Wauw. Het hondje en de poes gaat naar het hondje. En de konijn gaat naar de pietjes. Oh shit, poes, wil ik even naar die verhaal luisteren. En de hinder zegt, hi hinder. En de geit zegt, Met, hè? meh. Meh. Hey, ik denk dat het is heel mooi waar. Ik denk dat het tier wordt voor een kuiken. Ja, Ja. Die gaan heel lekker een blokje om met de poppies. Daar kunnen we er aan. tof. Heel vet. Nee, dan tilt met me een pop in de storen buiten in een buggy. Zullen we dat doen? Ja, weer geplakt voor 2, hè? Meestal voor 2 in een buggy doen. Doe dus de sleepzak even uit natuurlijk. Ja, top. Oh, die zak valt extra stuk. Die kan weer onder. Even de zak weer onder. Nou, we gaan weer te keuren. Blokje om de tafel. Oh, dat is wel snel. Oh. En we zijn weer thuis. En volgens mij wie het daar het feest. Want we hier niet hier worden, hè? Maar waar ik een taart eten. Ja, dat doe je deze. Oh, oké. Die toch? Of is die nou hier? Die, ja. Deze. Ik zal even een taart uit de oven pakken. Ja. Als je daar zo staat. Ja, ik hiet zo. Zie je in de oven, hè? Ja, doe je zo hier, hè? Hier weer de bun, hè? Ja. Dan kunnen we dat. We komen nou haast niet natten. Vooral De frooie? Ja. Oké. We moeten even wachten tot de... Lijkt nog short, hè? De visite er is. Van mij ben we compleet. Ja, de visite is er. Er is er een jarig, hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is Loelie, hè? Zij leven lang, hoera, hoera. Zij leven lang, hoera, hoera. Zij leven lang, hoera, hoera. Hippiepiep, Hoera! hippiepiep, Hoera! hippiepiep. Hippiepiep. Hoera! Nou, krijgen we alweer een lekker stukje taartpoppies. Zal ik snijden deels uit? Ja. Snijden. Nou, wel heel goed. Die, vriendje poppie? Zo, dat is raar. Ja, kerstje kunnen we net op het, hè? Ja.
Die is van die en die is van een ander. En die. Lekker eten alle jaar. Nee, maar stop. Ha. Oh, oké, een lepeltje. Zie je nou de soersteek? Ja, een beetje zoer. Zie, dit is even lekker zoer. Is dit zoer, pap? Nee, dat is net haar. Dit is haar. Oh, van die? Oh, zo zoer. Hoe doet pap dan? Zo smeert het. Ja, dat is heel zoer, hè? Oh, we hadden feesthoed nog net op. Wat tegen het. Verkettende feesthoedjes. Er waren gewoon nog een keer hyper de piep. Zullen we dat doen? Oh ja. Voor elke pop hier, hè? Nou, als dit net feestelijk is, dan weet ik het echt nou. High five. Hyperdip. Hyper de piep. Hoera! Hyper de piep. Hoera! Hyperdip. Hoera! Hyperdip. Hoera! Even een skimmeltje, met wat vis. Zie, die heeft het als eerste op. Oh, vind je het lekker, Poppy? Lekker, hè? Poets, poetsen. Nou! Ja, nou. Wat is op? Ja, tiert om te bordje, denk ik. Alle poppies lekker op een groen bordje, maar een bord is goed. Ja, maar als je door de tafel even aan de kant, dan kun je aan een lekker bordje. Dat kan het wel. Oh, en dan kun je hier aan zo'n... Hier het zakje. Mag ik helpen? Nee, het lepeltje. Die gaat omhoog. Die is er hier nog niet goed zo. Zo, maar dan mag de rest even wat. Oké, doe ik de rest even. En met de bal. Blokje. Die draaien, denk ik. Stop. Oh ja. Schoppen met de bal. Goed zo. In de goal. Oh, hier hebben we nog een heel mooi boekje. Zal ik die even voorlezen? Het kikkerboek van Dikkie Dik. Kikkerboek. Wat zou hier achter de bosjes zitten, zusje? Oh, een knietje. En hierachter die warme veerkens van de hen. Wat zou daar zitten? Dit spiekjes. Oh. En wat zit hier achter het bladje? Een spetje. En hier een vlinderke. Lekker koesen tekkentje hoor. Sliep lekker Dikkie Dik. Hoort hoor een keer. Dit moet je het lozak. Hoe is die? Ja. Nee, maar het heeft batterijen in. Ik heb vliegen. Maar al je batterijen weer. Of net. Waar is het voor? Bedje. Het is sleeptijd voor de poppen. Dus alle weer lekker de sleepkleding en de sleepzakjes om. En dan lekker koesen. Want het is een hele drukke dag geweest. We hadden te keuren geweest. We hadden boekje lezen. We hadden boaten. We hadden eten. We hadden taart eten. Heerlijk. Tiert om een bedje. Tiert om een bedje, schatjes. Voor het sliepen. Eerst even naar de... Wc. Even een pisje naar de wc. Ja, daar zie je. Volgende is aan de beurt. Ja, volgende naar de wc. Pisje, pisje, pisje. Psst. Lekker sliepen. Nee, dan Lekker moet ze sliepen. weer in. Oh, ja. Even. Kroepie. Zo, daar zie je. Op bed, op bed. Zegt tiert om een bedje, die. Tiert om op bedje. Poppy, schatjes. Lekker sliepen. Dus pak maar nog even de fles, hè. Even drinken. Is er nog een boerenkalette? Dus pak maar daar nog een boerenkalette. Zo. Wat is er van? Tja, ik in het roze bedje. Lekker koesen, poppies. Mooi. Lekker koesen. Nou, dan mag ik maar even een bakje koffie drinken. Weer zo druk hoor. Jongen, jongen, jongen. Ik ga koffie kleden. Goh, wat heb je druk hoor, hè? Ja. Alsjeblieft. Oh, mijn vingers zitten vast. Ja, dank je. Nou, wat vond je het leuk op een crash? Ja. Wel schattig, hè? Twee babytjes zien we, hè? Zie je, dit is echt smotsie-potsie. Smotsie, potsie. Tje, nog eens. Nou, de poppies sliepen. Dan krijgt hij weer nog even een bakje koffie. Maar wat weer een mooie crashdag, hè? Ja. Ja. Tjoh. Wij zo'n steeds. Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het met de chill app te downloaden voor die tablet en telefoon. Wie gaat opa? Ik had nog net op. Kom maar haast om.
Want na het zit nog. Hoi hoi. Plicht erop. Ik moet weer naar de baby's.